Onrustige dag vandaag in Deventer. Hans de Vrome, de oud-voorzitter, keert terug in de directie. En Dennis Bekking, de man die technisch verantwoordelijk is voor het samenstellen van de selectie, is uit zijn functie ontheven. Blijft wel verbonden aan de club. Dus een onrustige dag in Deventer met Langendijk. En Menno Heus, de doelman van Utrecht met een goede reflex. Ruim 6000 toeschouwers toch nog afgekomen op dit duel. Coët verloor de laatste drie wedstrijden in de Jubilee League. En eigenlijk moet de ploeg winnen van dit Jong Utrecht. Met David in de basis. Dit is een goede kans. Gürtler, de man die ooit bij Bayern München speelde. En de redding is er van Stevens. Dit is David, de oud-speler van Coët. Willock, helemaal vrij. Ah, als hij een aanneemt en schiet, dan is het een kans. Nu was het een halve kans. Het publiek vermaakt zich nog niet echt. Want echt uitgespeelde kansen heeft Go Ahead nog niet gehad in deze fase van de wedstrijd. Dit is Beltrame. Beltrame richting Hendricks. En Werkhoven. Ja, goed verdedigd door Pijnenburg, de aanvoerder van Utrecht. Beltrame, de man op het middenveld. Suk laat handig lopen voor Groenbast. Toch nog bij Suk. Die heeft wat ruimte. Kijken en wie loopt er vrij? Hendricks, ja. Er was geen communicatie met Beltrame. Zepar. In de basis. Zepar. Het regent flink in de Adelaarshorst. Dat is goed voor het gras. Want is het veel lekker bespeelbaar. Beltrame, opnieuw. Beltrame en weer Heus. En zo dringt Coët in deze fase wel aan. Heeft het ook de beste mogelijkheden? Is het ook wel beter dan Jong Utrecht? Maar ja, uitgespeelde kansen heeft de ploeg nog niet gehad. Misschien nu. Hendricks. Beltrame. En ja, de bal werd onderweg van richting veranderd. En daar ligt Heus goed in de hoek. Stevens. Wat doe je daar, Stevens? Ja. Heeft geluk dat Hilteman niet op staat te letten. Want voor hetzelfde geld kan Hilteman hem binnenlopen. De tweede helft. Biedt misschien meer perspectief voor Go Ahead. 0-0 dus de tussenstand. Suk in balbezit. Langendijk. Zepar. Handige voetballer. Aan de linkerkant bij Go Ahead Eagles. Beltrame. Ja, daar moet je wat geluk mee hebben. Hij probeert het in ieder geval, de Italiaan. Weggewerkt door Schenk. Beltrame, Langendijk. Werkhoven draait handig weg. Goed de voordeelregel toegepast door de scheidsrechter. Beltrame, nu dan. Beltrame. En weer Heus. Met een moeizame reactie. En Brinkman kan verder wegwerken. Hij is de gevaarlijkste speler vanavond. Beltrame. Hendricks zou kunnen. Hendricks wordt hier gevonden. Naar binnen draaien, kappen, schieten. En Pijnenburg zit er nog tussen. Want anders was hij binnengevallen. Sam Hendricks scoorde vrijdagavond in Sittard wel de 1-0. Maar ja, dat was niet voldoende. Want Go Ahead liet het lopen in de slotfase. En hier heeft de ploeg gewoon pech. Willock helemaal vrijgelaten. Ketting stapt wel heel erg laat uit. En Brinkman met een schot. En zo laat Utrecht van zich horen. De tijd begint te dringen. 0-0. Gaat Go Ahead Eagles weer niet winnen. Schenk, wat doe je daar? Ja, Utrecht heeft een muur opgetrokken. En dan is het lastig om daar doorheen te voetballen. En hier de goede reactie van Stevens op de inzet van Venema. Wat een kans zeg. De laatste mogelijkheid voor Go Ahead in de slotfase om toch nog te winnen van Jong Utrecht. Ketting. Willock. Gürtler met een bal richting Venema. Die kan hem niet aannemen. Venema nu. Nou, geef hem geen kans. En Stevens. En zo gaat Go Ahead deze wedstrijd niet winnen van Jong Utrecht. Of toch wel? Suk. In blessuretijd. Suk. En de makkelijke vangbal voor Menno Heus. En zo laat Go Ahead weer kostbare punten liggen.
weet het al 4 wedstrijden op rij niet te winnen en staat hij onder druk, Flemmings.